Vitalski TV. Charles Jarvis leest vooruit eigen werk, begeleid door Jo Waller Jespers. Nu heb ik zelfs een trap in mijn kloten gehad onlangs, want ik kreeg te horen dat DJ zijn jeugdwens of droom, het is maar hoe hij het bedoelde, gewoon met mij een band te beginnen was, zoals Primus of the Stone Age. Maar waarom heeft hij dat gewoon niet gezegd? We hadden beter wat minder doop gepakt, als hij tenminste gewoon had verteld dat hij met mij een band wou starten. Want voor mij was de leegte precies gefaald te hebben in die periode. Een begin en een sprint van drank, drugs en moedeloosheid. De start van een verhuis naar Borgerocco en een 4-jarig leeg bestaan. Na het dode appartement naar een kot, geheel alleen inwonend in het Antwerpse Van der Meidenstraat. Vlak tegenover de Delhaize aan de Plantijn Moretuslei, waar ik 2 maal mijn dood heb overleefd. 2 maal een hartstilstand van overdreven kookgebruik. Dank jullie wel.